Alles gaat achteruit. We moeten maar inleveren en inleveren. En de hoge heren die krijgen er maar steeds meer bij. Maar doe je nog wel wat te keepje? Ja, ik bedoel, waarom niet? Ik bedoel, geld me toch op. Als we het op een bank zetten, krijgen we ook niks. Hetzelfde ben we het volgende week kwijt. Ga je al nog vertrouwen in de economie? Jawel. Het komt vanzelf weer goed. Denk ik wel. Maar voorlopig liep het dat er nog net echt op. Dus is het handig dat je met de spaarleenregeling nog een beetje geld verdienen kan. Spaarloon is altijd al 15 jaar heel voordelig, want je mag €613 maximaal van je bruto loon afhalen en dat krijg je later netto weer terug. Dus makkelijk verdiend. Belastingvoordeel. Ja, dat is een belastingvoordeel. De werkgever betaalt er wel weer wat voor, maar voor de werknemer is het puur belastingvoordeel. De Frieslandbank had het er maar druk mee. Verwerken ze eerder maar zo'n 15 aanvragen in een week. Nou ben dat er al zo'n 150. We hebben het daar verschrikkelijk druk mee. Het is natuurlijk veel in het nieuws geweest tegenwoordig. En ik weet dat ook veel mensen er gebruik van willen maken. En dat zien we ook terug, ja. De regeling is net vergees. Het is dus een mooi cadeau van de werkjouwer als ze het nog aanbieden. Veel mensen zitten krap, veel werknemers zitten krap. Dus voor werkgevers is het best een aardige manier om iets extra's voor de werknemers te doen. En vanzelfs om de economie weer wat te stiepjen, want het betrouwen is op een nij weer omran. Mensen houden de hand op een knip. Ja, ga je vertrouwen in de economie? Ja. Ja, dat zeker heeft er wel. Alleen die banklui die maakt zich een beetje wat geraken en of zo. En ik denk dat dat heel gauw mat. En onze regeringen en vooral de mensen van Europa, die moeten daar een keer wat waarder op zaken stellen, denk ik.